Waar? Ja, waar hebben we nou naar zitten kijken bij dat zomergasten, vrienden? Ja, dat heb ik me nou afgevraagd. Ja, in eerste instantie dacht ik alleen maar wat onfatsoenlijk en wat respectloos. Hè? Ja, bij dat gesprek van die Theo Maassen met Ariep. Ja, het probleem zit hem natuurlijk gewoon bij die VPRO. Dat is natuurlijk een enorm bolwerk van D66. Ja. Ja, die hebben toen al, weet je nog, die hele iets te lange commercial uitgezonden voor Kaag, voor de verkiezingen vorige keer. En nu, ja, hij komt natuurlijk in een redactie, die Theo Maassen, en dat is allemaal zo verschrikkelijk vol met deugneuzen en doe het maar op. Die hebben hem helemaal volgepompt met het idee van, we gaan die Ariep even aanpakken. We gaan het eventjes even rechtzetten voor D66. En hij ging het dan ook helemaal opnemen voor die Vera Bergkamp. Nou, werkelijk. Ja, toen viel ik echt. Ja, Becky Wagenwijd open. Ik denk, wat gebeurt hier? En dat zag je ook op het gezicht. Bij die Ariep, die dacht ook bij zichzelf, waar begin jij nou aan? Ja, en ik dacht het met haar. Wat een rare toestand. Die gingen daar, ja, jullie weten het wel, die Bergkamp, die heeft die Ariep politiek zwaar beschadigd. Ja, met zogenaamd een onderzoek naar grensoverschrijdend gedrag bij ambtenaren. En daar is nog na een jaar helemaal niks over bekend. Meer niet. Daar staan we nu. Ja. En zij begon te vertellen, Ariep natuurlijk, dat onacceptabel was van die Bergkamp. En daar ging onze Maassen, die ging eens eventjes vol erin. Nou, hoe kwam ze erbij dat allemaal Bergkamp was? En dat lag helemaal niet aan Bergkamp, enzovoort, enzovoort. Dat is... Vrienden, nou, dit werkelijk te gek voor woorden, wat daar gebeurde. Zo'n pijnlijke D66 promotie weer daar. En waar niemand op zit te wachten. Laat gewoon Ariep haar verhaal doen. Daar is het programma Zomergasten voor. Laat haar gewoon vertellen en punt. En hier en daar mag je een klein kritisch vraagje stellen en punt. Niet meer. Nee, we komen daar even vertellen hoe het zit. Ja, en toen moest zij dus helemaal in de verdediging. En plus daarbij, wat er ook nog gebeurde, wat ook heel vervelend was, hij ging haar aanspreken op zogenaamd haar slechte eigenschap. Ja, jij hebt natuurlijk je leuke kanten en je hebt je vrolijke kanten. Maar jij hebt natuurlijk, en dat mag je mij rustig vertellen hoor, zo vaderlijk, weet je wel. Dat kun je rustig bij mij kwijt. Jij hebt natuurlijk ook je slechte kanten. Ja, hè? Die hebben jullie, die heb ik. En die hebben we allemaal. We hebben allemaal slechte kanten. Ja, open deurtje. Ja, ja. En die Ariep, daar gaat het helemaal niet over. Over slechte kanten. Het gaat erover dat helemaal niet gebeurd is wat er allemaal beweerd wordt waarschijnlijk. Daar gaat het over. En dat ze zo vervelend van achteren met een mes in de rug is gestoken. Daar gaat het over. Ja. En nou moet ze ineens gaan vertellen wat haar slechte kanten zijn. Ja. Vrienden. Ik ben hier nog zo verbijsterd over dat ik kan het zomaar gasten. Ja. Jullie en ik nemen zomergasten nooit meer serieus.